Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. In het kader van de 80-jarige bevrijding van Overloon en Venray in oktober besteden we in Venray van Toen in de komende maanden aandacht aan een serie getuigenverhalen van burgers uit de regio. Zij vertellen over uiteenlopende oorlogsgebeurtenissen, vaak emotioneel, maar ieder op zijn of haar eigen manier. Helaas zijn deze burgers al overleden, maar hun getuigenissen zijn bewaard gebleven. Kijkt u mee naar een indrukwekkend verhaal. Als bedrijfsleider op Servaas had ik van de overste, die eigenlijk altijd gevraagd werd als er Duitsers of andere instanties kwamen en die kwamen bepaalde dingen vorderen of hoe of wat, dan kwamen ze natuurlijk bij de overste uit. Maar die goede man die was wel eens niet zo direct en die was ook wel een beetje bang van die instanties. En die besloot aan mij maar eens bedrijfsvuren te maken ten overstaan van die Duitsers. En toen hij dat gedaan had, en toen ik dat vastgelegd was op papier, toen kwamen al die instanties, die kwamen op mij af. In het begin die Duitsers, die kwamen bepaalde dingen vorderen, onder andere de keuken. En toen kwam die kok, die kwam bij mij uitbudden, je moet eens naar de keuken komen, want de Duitsers die willen de keuken vorderen. Ik zeg, ja, dat is goed. Maar ik had links en rechts wel eens ooit vernomen, door mijn werk, ik kwam nogal in aanraking met andere instellingen en zo. En daar had ik gehoord dat die Duitsers zo bang waren van TB. Toen zei ik tegen die veldwebel die erbij was, hier koken we voor die afdeling en daar voor die afdeling, daar voor de bedverpleging. En hier hebben we een afdeling, daar koken we voor TB-patiënten. En toen had de goede man helemaal de keuken niet nodig. Dat was dus voor dergelijke dingen haalden ze mij overal bij. En zo was er een andere keer, toen moesten ze dan die Duitsers, die hadden een feestje. En die moesten eieren hebben en melk en daar kwamen ze vorderen. En die kwamen op de keuken af. En die broederkok, ja, die liet mij weer komen en ik met die kerels de kelder in. En die zetten een wacht aan de deur voordat ze onder die keukens in die bepaalde afdelingen gingen. En die moesten dan eieren hebben en melk. En ik had in mijn achterhoofd, ja, maar dat krijgen jullie niet. Daar vind ik wel wat op. Nou lagen in die kelders, die lagen allemaal, die bepaalde afdelingen allemaal achter, in één lijn, allemaal achter elkaar. En die waren allemaal, ieder voor zich, met deuren afgesloten. En er zat een hotelschakelingetje, je kon van de een naar de andere lopen. Maar toen kwam in die afdeling waar die eieren allemaal ingelegd waren, en dat ging vroeger, weet je wel, en dat had met oog op de oorlog hadden we er hele bakken gemaakt. En ook bijvoorbeeld zuurkool en fijn, al die toestanden meer, maar het ging die Duitsers om die eieren. En melk moesten ze hebben. Hè? En ja, toen wou die veldwebel, die wou een van die kerels die daar gewapend aan de ingang van de kelder stonden, die wou daar die kerel gaan roepen. Maar dan moest je 2 afdelingen door, voordat hij buiten was, bij die wacht. Maar toen die ene afdeling doorgelopen was, toen draaide ik achter hem het licht van die hotelschakelaar uit. Toen stond hij in het donkere, hè. En dan begint hij met te vloeken en te sakkeren. En toen riep hij naar die vent van buiten en die kwam de kelder in. Maar die deed toen, in die zaal, in die afdeling daarvoor, gebruikte hij ook de schakelaar. En toen stond ze helemaal in het donker.
En die kerels werden zo zenuwachtig en zo bang eigenlijk, dat ze daar in die ruimte stonden te schieten. Maar die zijn zonder eieren en zonder melk weggegaan. Ja, er waren natuurlijk ook nog andere dingen. De technische bedrijfsleider die hield natuurlijk in dat ik voor bepaalde dingen verantwoordelijk was. En ik had ook in overleg met de econoom al enkele jaren van tevoren mijn voorzorgen genomen. En ik wist dat wij natuurlijk op een gegeven moment wel eens zonder water zouden kunnen komen te zitten. En toen had ik een overleg met hem en met onze loodgieter had ik op vitale punten en onder andere ook achter de keuken overal handpompen laten slaan. En die kwamen mij, toen ik later in de keuken moest optreden op verzoek van de overste, omdat de broeder Kok die was bang geworden van het schieten en de vernielingen en die van Duitsland afkwamen. En toen moest ik gaan koken, hè? En toen heb ik van mijn pompjes nog kunnen gebruik maken, op die manier. Als wij bericht hadden dat wij een mogelijke evacuatie konden verwachten van Noordpekerhout uit naar onze inrichting, toen hadden wij al van tevoren, al jaren van tevoren, hadden wij maatregelen genomen in het groot voor onze patiënten om onder te duiken onder de afdelingen. Dus ruimte om die mensen op te vangen, die hadden wij inderdaad wel. En wij hadden wel die mensen in Noordwijkerhout, hadden wij wel getipt en gezegd, probeer nou je spullen als ledikanten en al dergelijke dingen en servies, probeer je nou mee te brengen. Er is wel hier het een en het ander, maar met zo'n massa, dan zouden we wel eens kunnen tekortkomen. Dus die ruimtes om die mensen te ontvangen, die waren er. En die inrichting daarvan, die was gaandeweg tot stand gekomen, omdat onze mensen daar ook allemaal hun meubilair van de afdelingen die noodzakelijk waren voor die mensen onder de grond, die waren er. En zodoende waren wij eigenlijk al ingericht voor het ontvangen van die mensen, voor de huisvesting onder de grond. En de voedselvoorziening, ja, daar had broeder Tertullinus, die van wanten wist en de oorlog in België meegemaakt had, die had al jaren van tevoren grote opslag gemaakt en dat was allemaal ondergebracht op het feestgebouw op de zolder. Daar zaten massa's peulvruchten, havermout, rijst, fijn, noem maar op. Alles wat zou kunnen dienen als voedselvoorziening. Voor textiel, dat had hij onder in de kelder met stalen deuren, hadden wij in een tijd laten maken, waren die afgesloten. Daar zat textiel en zeep en fijn, noem maar op, dingen die nodig waren. En zodoende hebben wij die mensen eigenlijk netjes kunnen opvangen. Later, toen bleek dat er veel mensen uit Venray bij ons een toevlucht zochten, ook mensen van Overloon en uit andere plaatsen. Toen werd de bevolking in de kelders en ook zelfs op de boerderij in de bietenkelder, zaten mensen van Overloon, toen kregen we toch wel in de gaten dat die voedselvoorziening, waar wij zo goed voor gezorgd hadden, als die toestand een poosje aanhield, dat we dan tekorten zouden krijgen. Ik had toen in overleg met een burgemeester, had ik een permissie gekregen om ontvluchte patiënten, 's nachts eventueel, te gaan proberen op te sporen en weer terug te brengen naar de inrichting. Daarvoor had ik een fiets en daar maakte ik dan ook gebruik van. Maar van datzelfde papiertje maakte ik gebruik om de voedselvoorziening op peil te houden, want ik zag aankomen dat dat toch tekorten zouden komen. En daarvoor ging ik met mijn chauffeur en een vrachtwagen, aan de hand van die puinmit mocht ik op straat komen. Dan ging ik 's nachts naar Overloon, naar Kasterij, naar IJsselstein, naar boeren die ik kende. En waar ik van overdag geweest was, daar ging ik dan 's nachts roggen, tarwe, aardappels, noem maar op, met die vrachtwagen halen. Maar ja, dat was een gasgenerator
En daar was natuurlijk geen licht op. Dus je moest alle straatjes kennen. En ik had het voordeel dat ik al enkele jaren die opsporing van die patiënten deed. Dus ik wist alle binnenpaden en wegen. En zodoende heb ik eigenlijk die voedselvoorziening op een bepaalde manier op peil kunnen houden. Op een gegeven moment werden die beschietingen zo erg, links en rechts, dat de meesten zo bang werden en eigenlijk niet meer uit de kelders uitkwamen. Toen werd mij de vraag gesteld, broeder Kok die werd bang in die keuken, of ik dat niet van hem kon overnemen. Dat heb ik toen gedaan. En toen ik voor dat feit stond dat ik in die keuken, dat ik in die keuken terecht kwam, toen heb ik geprobeerd om dat zo goed mogelijk te doen. En dat gaf af en toe wel eens perikelen. Onder andere, toen ik op een gegeven moment daar voor zo'n 500 mensen in zo'n hele grote stoomketel stoom moest hebben, toen bleek het dat die Duitsers de watertoren hadden opgeblazen en de halve machinekamer vernield, dat er geen stroom was. En toen heb ik met behulp van onze tweede smid, heb ik daar een fiets op een standaard gebouwd. En onder in die kelder, waar die stoomketels stonden voor de keuken, heb ik daar een aanjager van gemaakt. En zodoende, als je op die fiets zat en die veesnaar die ging over die riemschijf van die aanjager, dan kreeg ik zuurstof voldoende in die ketel om een flink vuur te onderhouden van de kolen die erin gegooid werden. En zodoende had ik stoom in de keuken en kon ik de keuken door laten gaan. Nou, dat door laten gaan, dat had af en toe ook wel eens perikelen, want op een gegeven moment, toen had ik zo'n grote ketel klaar en dat was, ik weet het nog goed, dat was gortenpap enzovoorts. Dan moest ik die gamellen naartoe brengen, want die durfde die zelf niet te komen halen. Ik ga met die gamellen op stap en ik kom langs het verblijf van de verplegers, de recreatiezaal. En er is zo'n glazen veranda voor, net als voor de keuken. En daar komt zo'n hele grote granaat aan, die kende ik op het geluid af, dat hoorde ik. Dat het er eentje was van de Siegfriedlijn en dat hij naar beneden kwam. En net toen ik het dacht, toen slaat hij in. Dat hele dak en die glasscherven over me heen, een groot gat in die muur. En toen keek ik zo om me heen en die ene gamel die was half eraf geslagen. En ik had 2 grote gaten in mijn abijt. En ja, ik moest terug naar die keuken, want ik kon niet naar die afdeling gaan, want die gamellen die waren er niet meer. Ik ga nu met de rest uit die ketel, vul ik 2 andere gamellen en dan kom ik onder in die kelder. Die zaten in de verwarmingskelder van paviljoen F. En dan doe ik de deur open en daar zaten ze te bidden. En toen bleek het, die keken me aan met zijn ogen zo groot, als halve borden. Die meenden dat ik verongelukt was. Die hadden die inslag gehoord. En ik kwam niet met die gemelde, de broeder was verongelukt. En daar zaten ze voor mij te bidden. Voor onze voedselvoorziening was ik betrokken als kok in de keuken. En daar had ik op een gegeven dag, zou ik daar voor een 3.500 mensen snert klaarmaken. Zoals ze dat noemen. Hè? En daar had ik 2 ketels van 500 liter. Die zou ik daarvoor gebruiken. Ik haalde die erwten, die haalde ik van het feestgebouw van de zolder. Die lagen erop geslagen. Maar toen had ik daar water gehaald achter aan dat pompje met een emmer. En ja, dat duurde natuurlijk nogal even, maar ik was op tijd begonnen. Voor die ketels van 500 liter. En toen zou ik toch graag vlees gehad hebben in die snert. Ik ga naar broeder Brunulf toe. En die was ook niet bang. En er was een zoon van de slagersfamilie uit Venray. En ik zeg tegen hem, zus en zo. Ja, maar hier lopen toch varkens genoeg van die boeren? Die komen allemaal af, zit je op de afval eten van die Engelsen. Ik zeg, ja, daar heb ik niks aan. Ik zeg, daarmee heb ik met die rondlopende varkens, heb ik geen vlees in mijn snert. Ja, maar zit die wil ik. Ik zeg, ja, maar je moet niet eerst gevangen worden. Ik zeg, hoe doe je dat? Ja, zit je, dat weet ik ook niet. Ik zeg, nou, we gaan het proberen. Ik neem een steigertouw mee. Ik maak daar een lus van.
En we gaan naar die plaatsen waar dat die uitval allemaal neergegooid werd van die keukens van de Engelsen. En dan kwamen die varkens op af en er stonden daar met 3, 4 ooit, stonden die daarin te vroeten en te zoeken. En dan gooi ik een steigertouw tussen. En toen een van die varkens met een van zijn achterbenen in die lus stond, toen trok broeder Benulf die lus aan en die vloog erop. En die had een groot mes meegenomen uit de keuken. En die stak dat varken. En wij maakten hem niet schoon, wij stroopten hem. En hij sneed de beste delen eruit. En die namen wij in een laken wat wij meegenomen hadden. Namen wij dat verder later mee naar de keuken. Maar ondertussen bleef hij daar. En er was, vlak in de buurt was een verbrandingsoven van die militairen die daar operaties uitvoerden en amputaties deden. En dan verbrandden ze die vrijgekomen onderdelen in zo'n verbrandingsoven. En daar gooide hij de rest van die varkens in. Maar wij hadden die dag 2 keer 500 liter prachtige snert met vlees. Als bedrijfsleider stond ik nu in de keuken. Maar van die keuken uit had ik wel de voedselvoorziening, maar bovendien ook nog de sleutels. Als bedrijfsleider had ik de sleutels van al die kelders die eronder waren. De ene voor afdeling voor textiel, de andere voor medicamenten enzovoorts. Om nou een beetje orde daarin te krijgen en dat geen janboel te laten worden, had ik aan die mensen gevraagd, duid mij nou eens mensen aan die bij mij de sleutel komen vragen voor een bepaalde afdeling en een briefje erbij wat ze moeten hebben, dat ik weet wat er in die kelders te doen is. Nou, dat was in de kortste keren allemaal goed geregeld en zodoende kwamen onze mensen nooit iets tekort, want ze konden zich altijd melden voor de sleutels en ze konden altijd bij de voorraden. En op een gegeven moment, toen er nog zoveel mensen van Venray onder de grond zaten en van Overloon bij ons, toen was het zover dat er ook heel veel kinderen waren. En toen bleek dat ze tekort hadden aan verse melk. Wij hadden wel gecondenseerde melk en melkpoeder, maar verse melk. En die afdeling die over die kinderen ging, die kwam bij mij in de keuken de nood klagen. Ja, ze moesten verse melk hebben voor de kinderen onder 4 jaar. Dan heb ik gezegd, nou ja goed, dan lopen koeien in de wei. Gaat die maar melken. Nou, maar dat durfden ze niet, hè. Ik zeg, nou, dan zal ik het gaan proberen. En toen heb ik met Jan Gommans, ben ik naar de buitenkant in die weien gegaan. En daar heb ik met de steiger, ook weer met de steigertouw, die poten van die koeien, achterbenen hebben bij elkaar gebonden, want wij deden die beesten natuurlijk pijn, want we konden alle twee niet melken. En zodoende hebben wij toch zeker een dag of 12, 14 nog, voordat we evacueerden, daar 's morgens naar die weien gegaan, terwijl ze schoten, dat rammelde. En daar gingen wij onze melk halen voor de kinderen onder de 4 jaar. Toen er sprake van was dat onze patiënten en die van de BAVO, fijn alles wat bij ons was, aan patiënten en personeel, dat moest evacueren via Weert naar België. Dus ze gingen eerst naar Weert, naar die kazernes die daar vrij waren. Toen die evacuatie moest plaatsvinden, ja, dan was dat natuurlijk een hele strubbeling, want veel van die materialen wat ze nodig hadden, dachten te hebben, dat was eigenlijk in die kelders. En die mensen die waren over het algemeen een beetje hotel te botel door dat verblijf in die kelders. En zodoende werd ik er toch nog wel bij betrokken, onder andere dat ik daar zo'n beetje orde in die toestand moest scheppen en daar eens een beetje moest optreden om te zorgen dat ze daar bepaalde dingen meenamen waar ze iets aan hadden. En niet onzin, als bijvoorbeeld een vogelkooitje of zoiets. Dus met die dingen moest je dan zo'n beetje regelen. En toen dat zover was, dat ze allemaal naar Weert toe waren, toen kregen wij een dag of 2 later, kregen wij bericht van Weert uit, ja, dat daar in die kazernes, dat daar gebrek was aan textiel en aan voedsel. En toen gingen wij met onze vrachtwagen, met een permit van de Engelsen,
gingen wij daar met Jan Goemans, met onze vrachtwagen, nog textiel en voedsel achterna brengen. En dat ging wel eens ooit echt met strubbelingen, want het was toch nog een hele rit door die toestand naar Weert. En we werden ook nog wel eens aangehouden. Maar ja, ik had altijd schijnen van dit bij me en puinmitten van dat. En dat liep toch nog altijd nogal gelukkig goed af. En die evacuatie, bij dat vertrek in Servaas, had ik eigenlijk veel geleerd. Ik had me laten vertellen van die evacuatie in Noordwijkerhout. En die hadden al de tijd toen daarvoor in die voorbereiding. En zodoende kon ik dat een handje aan meehelpen. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.